Ja, beste meisje, een tientje, Line. Kijk ik mij aan net? In de komende weken? Ja, u mag eigenlijk wel mee. Als u een crew mee wil nemen, dan mag dat gewoon. Ja, dat vind ik wel leuk. Gewoon nieuwsgierig. Okay. Was het een kaartje of zo? Hè? Hallo? We hebben eventjes één cameraman die ook het geluid even regelt. Want helaas is onze geluidsman even te laat. Een uur te laat. Dus, een uur te laat? Ja. Oh, die had het niet gezien. De geluidsman is een uur te laat. Oh. Ja. Dan krijg je een uur later geluid. Ach ja, ik had ook wel een backup plan, hè. Kijk, ik heb ook wel een eigen... Oh ja. Oh, ja. Ja, zo ja. Ja, ik moet wel een beetje professioneel blijven, een backup plan hebben, hè. Want ja, anders kom je helemaal niet. Nee, heel goed. Oh, hey Mila. Hey, welkom. Ik ben heel benieuwd. Nou, dank u. Ja. U bent nog aan het filmen? Ja, zeker. Ja. Ik ben hou hem maar even aan. Oh, ja. Ik heb nog iets voor u. Oh, dat is iets voor mij? Ja. Oh. Nee, ik vind het nooit. Nou, wat heeft kennen elkaar wel. Even zien hoor. Niet veel spoilen, hè? Nee, niet te veel. Nee, heel spannend dit. Wat is dit? Of eigenlijk alleen maar Bouke te een beschermengeltje. Een beschermengeltje? Ja. Ja, hè? Heb ik die nodig? Hebben, ja, misschien wel, wie weet. Ja. Oh, oké. Wat moet ik ermee doen? Dan moet ik die eens aanhangen? Of, gewoon in je zak of zo. Oké. Beschermen? Nee, ik heb al wel lang gedacht door. Absoluut. Ik moet mijn koor beschermen tegen, Ja, natuurlijk. Ja, ik doe met mijn broekzak en... ja, zeker. Nou, ik doe met mijn broekzak zo, huppakee. Even zien. Ik heb het beste geluid van iedereen. Ja, voorlopig wel, hè? Dat is een visitekaartje. Hier zijn de kaartjes. Dus als we vragen wat er aan de hand is, dan geef jij die, hè? Geef jij die aan mensen. Wat staat erop dan? Ja, dat is voor mijn YouTube-kanaal natuurlijk, hè? Oh, zo, ja. Promotie. Hey. Ja, fijn. Van Spotify. Ja, zeker. De gouden ticket. Ja. Maar hoe moet ik jou zien dan? Als een influencer of wat ben jij? Een YouTuber? Nou, daar ga ik wel voor. Ja? Absoluut. Ja, ik heb het door, ja. Nou ja. Ik heb hier dus een map, een plattegrond. Ja. Van de Blokhuis Sport. We hebben nog niet echt de structuur van waar gaan we nou heen. Nee. Maar ja, we hebben dus wel zeg maar toegang, omdat het zaterdag is, tot de huismeester die dan sleutels heeft. Ja. Zodat we zeg maar, ja, dan hebben wij de mogelijkheid om zeg maar, ja, ruimtes te betreden zoals de zolder. Waar normaal gezien, ja, dit is normaal gezien niet echt toegankelijk. Dus ik ben wel dankbaar om eerlijk te zijn. Oké, kut. Nou, wil je die kant op of wat wil je? Wil je nog wachten? Er zijn nog mensen die moeten komen? Wachten we nog op veel en anders, ze zijn nu best wel laat, dus dan kunnen ze op zich ook gewoon doorlopen naar Blokhuis Sport, daar dan ook. Goed punt. Ik bedoel... Het is ook best wel heel bij, je kan het wel even zien. Je hebt paranormale ervaringen? Ja, zeker. Toen ik nog in mijn Wicca-fase zat en rituelen uitvoerde ook, toen was het wel een keer voorgekomen dat er krassen op mijn arm verschenen hier. Ja. Dat was beide koud en warm. En het was niet echt alsof er een bron was die dat me aandeed. Dus waarschijnlijk is dat gewoon iets van, de ruimtes tussen de ruimtes. Of iets wat zeg maar buiten ons begrip ligt. Wat wetenschap niet kan verklaren. Wetenschap kan wel meer dingen niet verklaren. Maar ja, misschien is het een ander soort wetenschap waar we nog geen kennis over hebben. Hè? Ja, dat kan ook, hè? Dat er nog, ja. Precies. Wat is dit? Oh. Kijk, dit is een cadeautje voor u. Maar pas thuis uitpakken, want het is cursed. Nee joh, wat is dit nou weer dan? Een cadeautje, omdat u meegaat. Oké. Ja, speciaal voor u. Ja, ik heb het door, ja. Nou ja, oké, dankjewel. Geweldig, toch? Ja, natuurlijk, ja. Nou, dankjewel. Maar ik mag thuis pas openen. Ja. Maar moet ik wel heel bij me houden? Wat is dit? Want ik heb niet echt iets meer... Ik kan hem ook wel even bij me houden. Ja, als u wil, graag. Want, het was niet echt in de broekzak of zo. Nee, zo groot is het niet, nee. Nou, super, dankjewel. Ja, tuurlijk. Oh, zo. De beheerder. Ja, die meneer die zei dat ik net als de Ghostbusters was of zo. Oh ja? Ghostbusters. Jazeker. Onze audioman heeft helaas vertraging, dus ja. Oh. Waar willen we straks beginnen? Ja, we hebben die map verhuurd. Nou ja, welke gebieden zijn toegankelijk? En hebben weinig mensen. Dat zou wel fijn zijn, maar ja, dan hebben we minder storingen. U had het over zolder. Ja, dat wordt lastig.
Ja? Ja, ik denk dat je alleen een isoleerkant zelf kan zetten. Ja. Dan kijk, hier zitten huurders. Hier kijken jullie niet heel uit. Dit is de biep, dus dat wordt lastig. Dan moet je met de biep overleggen. Dit valt ook onder de biep. Dit is een aparte huurder en dit is waar ik zit. Dus ik breng jullie even naar een isoleercel. Is dat goed? Geen probleem, Ja? geen probleem. Haal ik even iets leukers op. Dank u, dank u. Zo. Nou, dat is een beetje teleurstellend, maar Oh, wat dat zou dan? ons niet tegenhouden. Niks houdt ons tegen. That's the spirit, ja. Ja, nou ja, eigenlijk niet, hè, want die moeten we nog vinden. Ik zei net, ja, je hebt helemaal gelijk hoor, ja. Je zit helemaal in het thema, heb ik wel door. Jazeker, jazeker. En dames, ik heb wat Waar moet je beginnen? Ja. Het is handig om een SD-kaartje te hebben, of niet? Jawel, jawel. Heb je wel een SD-kaart? Die hebben we toch? Oh, kijk. Zien of je doet, hè? SD-kaarten genoeg. De geluksroute. Dat is de Sjen. De BHP. Inspiratieworkshop. Oh ja. Oh ja, dit zijn de containers. Ik denk bijna ook vaak uit Hey, thanks. En mocht ik papiertjes vinden van die Snickers of zo, dan ben je van mij, hè? Oh ja, ik heb geen stekker, dus ik zeg sowieso niet voor mij. Ja, die valt wel dicht, hè? Ja, die valt wel dicht. Ja, oh, zie. In de Blokhuispoortje rijden. Maar zien romrofte skietnis. Oh, ik ben wel jij geweest, ja. Dit is de enige locatie waar we zo heen kunnen. Ja. Ik heb wel een fotoshoot gehad. Is het oké als we wachten op onze geluidsman? Ja, natuurlijk. Hoe laat is hij er? Even zien, die is er ongeveer rond 2 uur. 2 uur pas. Ja, 2 uur. Slaap, hè? Studenten. Ja, maar kan ik iemand anders het geluid vasthouden? Dat zou kunnen. Heb jij er ervaring mee? Nee. Oh, dat is wel jammer, want hij is wel een echte expert, hè? Ja, oké. ja. De hengel, ja. Hij is meer expert geluid dan een expert tijd. Oké, laten we het proberen. Dat is wat we hier scherpen. Nou, we hadden thee en net zo'n peper. Dat kunnen we niet terug zijn. Laag, dat is heel laag. Ja. Ja, ik heb hier al een fotoshoot gehad hier. Ik heb wel eens een fotoshoot gehad, maar het ziet alleen in band. Hebben we hier foto's gemaakt hier? Ja. Ja, dat is mooi. Daar heb je zo'n luchtplaats. Daar zit zo'n luchtplaats, toch daar? Ja, ja. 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 Nou, even zien hoor. De bron van de krachten zit in mijn tas. Oh, In mijn rugtas. die is echt wel licht hier. Dat scheelt nog wel. Ja. Even zien hoor. We hebben ook de lampen voor geval van nood. Om op de camera te plaatsen. Ook wel handig. Ja, zeker. Ziet je, waar komt erbij? Wat zeikt het hier? Oeh, shit. Even zien hoor. Dit is een Black Magic Female Port. Weet je hoe dat werkt? Nee, dat heb ik nog nooit meer gehoord. Oei. Even zien hoor. Wat is het dan? Dat is voor de stroom of zo? Is het zeg maar voor de... Want we gaan met... Waar gaan we filmen? Nee, met deze film. Waarvoor heb je dat? Kuno zei van, dan hoef je niet telkens die batterij te vervangen. Oh, dus het is batterij voor camera's? Ja, eigenlijk wel. Niet voor de camera, maar voor de audio geluid. Ik hoorde het eigenlijk te weten en zo, maar ik ben pas weer de opleiding binnengekomen. En mijn expertise moet toch een beetje groeien, hè? Ja, goed. Dat wil je andere natuurlijk gebieden. gewoon hier te doen natuurlijk, hè? Ja, Dat is een 4-mount, zit ook met die batterijen, ja. precies. Ja, wie kent het niet? Is dat voor de camera of is het voor geluid? Dat is voor het geluid. Anders moet je het ook eens van die batterijen moet je wisselen. Wat zei je nou? Sorry hoor, dat kan je op willen nemen. Wat hangt hier nou rond?
Nou ja, ik bedoel, het is wel fijn als we het een beetje snel af kunnen ronden. Want ja, soms voel ik ook wel gewoon dat hier nog oude kwellingen rondspoken die dan zeg maar ja, iets in mij opdoen lichten. Alsof het soort van, nou ja, met me wil verbinden. Hey, heeft een van jullie dat ook? Want dan kun je gelijk even testen hoeveel op de schaal jij dan zeg maar zit. Met... Dat het vroeger meer dan op momenten. Sorry? Ik heb daar in mijn jongere jaren heb ik daar meer last van gehad dan dat ik op het moment heb. Oh ja, dat doet me denken aan toen ik nog jong was. En ja, dan werd je gegaslight van, ja, het is niet zo. Ja, nou, het is misschien eigenlijk wel zo. Hè? En dan zie je eigenlijk gewoon in jezelf van, is dit echt? Is dit nep? Maar ja, ik denk eigenlijk wel, ja, je hebt ook wel eens een puilgnost bij je archeologische opgravingen, hè? Oh ja. Ja, om het te helpen met het opsporen van items. En soms ook wel van, ja, soms heb je ook wel mensen die iets verstoren, wat er dan ligt. Even zien hoor. Ik weet net, als jij die audio doet, heb je dan meer batterij nodig? Waarschijnlijk wel, toch? Dat weet ik niet. Ik dacht dat die hengel gaat met een XLR de camera in en dat is het. Ja, maar 2 ton batterij. Gaat de grabbelton. Ja, deze is leeg. We grabbelen de volgende vast. Nee, maar voor de zekerheid. Hoeveel SD-kaartjes heb je erin gestopt? Ik heb er nu eentje. Die is 93 minuten. Oké. En dan kan ik altijd nog die andere in. Oh, er staat 90 minuten? 93. 93. Oh. En deze 260. Oh ja. Dus dat is best wel veel. Ja, op die andere SD-kaartjes is waarschijnlijk ook nog heel veel ruimte. Nou, wanneer we van start kunnen gaan zou ik het waarderen. Neem de tijd maar even met dit gebeuren trouwens. Even zien. Ik ga wel even naar buiten. 1 seconde. Ik kan het SD-kaartje erin zetten. Nou, hoe gaat het hier? Goed. De Blokhuispoort, dat was dus een gevangenis. En ja, de mensen hier, die hier in gevangen zaten, werden ook gewoon gemarteld. In isoleerkamers gegooid. Nou ja, de cipieren dan, hè, de mensen die dan de wacht hielden, hadden ook zeg maar, de mensen emotioneel geschaad. Hè? Dingen schreeuwen, dingen roepen, keihard op die gevangenisdeuren slaan. Ik doe wel die andere tralies SD-kaart. met staaf. Of ik moet misschien formateren, maar dat is niet mijn SD-kaart, dus dat doe ik liever niet. Er staat hier iets op? Waarschijnlijk is dit de corrupte. Nee, die andere Hij is deed het wel in deze camera. Oké. Ik weet niet, maar die andere werkt ook gewoon, dus ik weet Ja, niet precies, uitmaakt of we precies. welke we gebruiken. Formateer hem wel als alle relevante data er vanaf is. Nou goed, wat mij betreft gaan we iets opnemen en dan, want de tijd is helaas beperkt, maar... Absoluut, absoluut. Daar ben ik het mee eens. Maar toch fijn dat u mee wou. Hm? Ja, inderdaad, nee, natuurlijk, ik ben heel benieuwd. Hoe voelde je Jasmin? Ben je een beetje onder de indruk van de locatie of voel je juist dingen of zo? Of, Nou ja, dat is het eigenlijk meer, hè. Dat is het eigenlijk meer. Een vernauwend gevoel, alsof ik gekweld word, diep van binnen. Zo zit het een beetje. Even zien hoor. We gaan zo meteen beginnen met het scannen van de omgeving. Meestal als er een paranormale activiteit kan worden gedetecteerd, kun je dat met zo'n hittescanner kan je dat zeg maar een beetje vaststellen. Dan blijven scannen. En dan merk je soms wel dat er een groot verschil zit tussen temperatuur. Maar laten we eventjes wachten tot andere mensen ook zeg maar filmen. ja. Dan hebben we mooie shots van meerdere kanten. Ik herken dit van games. Ik zie ze niet veel, maar ik herken ze inderdaad van games. Het enige wat ik niet van deze hengel weet is hoe je hem dan vaststelt. Ik weet niet of Misschien kunnen we die wel onderzoeken als eerste.
Nou ja, deze is helaas vol met spullen. Deze is dan weer leeg. Oh, ja, oké. Daar gaan we sowieso heen. En ja, als jullie willen opnemen, dan zou ik dat enorm op prijs stellen. Ik volg jou gewoon. Jij bepaalt Je de hebt niet pas. zoveel keus. En ik probeerde niet in het beeld te komen natuurlijk. En hopelijk Ja, ja. schaduw ook ervan. Maar ja, wat ik dus het meeste hoop, is dat eigenlijk gewoon, zeg maar, ja, 2 camera's is op zich prima genoeg, hè. En als Kuno er is, dan kunnen ze altijd weer wisselen. Dat jij er ook een camera gewoon bij pakt en Kuno die ook weer in. Goed punt, goed punt. Even zien hoor, zeg maar wanneer je wil beginnen met opnemen. Zet je hem in de auto of... Weet jij hoe je de lichting beter kan maken? Ja, het menu opnoemen wat u zei is volgens mij al zo licht als het maar kan. Dus je kan volgens mij in het menu kan je de gain omhoog. Oh, het is juist andersom. Nou, En dat anders, schuif je dus. anders zitten we gewoon een lamp op, toch? Of niet? Nee, het is al... Niet te veel in, je hoeft niet te veel in beeld te zetten, gewoon een beetje hier zo. Dus wat hebben we mee voor zelfbescherming? Dat zit hier ingewikkeld. En even zien hoor, eventjes respectvol ermee Ja, omgaan. het is misschien wel een beetje donker. Het is heel blauw. Ja. Wat ik zou doen als ik jou was, ik zou van onder een... Oh ja, dat is ook zo. Dat heeft mijn leraar nog een keer gezegd. Zoiets? Ja, maar gewoon echt, je moet zorgen dat je, zij praat, je moet eigenlijk een beetje de microfoon daar oprichten en net een beetje voor haar mond eigenlijk. Nou, zijn we er klaar voor, dames, heer? Nou, dit hebben we hier dus voor protectie. Kijk, ik heb het eigenlijk ingewikkeld in een soort van, een zijdoek. Dit is om, voor de reiniging, hè, maar dit is eigenlijk meer bijgeloof, eigenlijk. Want sommige mensen geloven dan dat je met geluidsfrequenties, dat je dan zeg maar, bepaalde entiteiten zeg maar weg kunt krijgen. Of nou ja, in ieder geval dat je zeg maar de omgeving kunt reinigen. Dus Geke, zou jij zo eventjes met die dingen hier rond willen klingelen? Wanneer ik klaar ben. Even zien hoor. Wat hebben we hier? Die microfoon die richt nu zo de auto. Nee, je wil hem eigenlijk naar bij de mond. Ja, dan bij de mond. Of niet? Ja, inderdaad, zo'n beetje, ja. Nou, rip het van users terwijl ik dit edit. Hè? Vul maar van boven een richting en van onder. Dat zou wel fijn zijn. Nou, wat hebben we hier? Oei, oh nee hè, het heilige water. Nou, hier hebben we nog wat van over. Nou, helaas is het gaan lekken. Ook net hè. En wat hebben we meer? We hebben wierook. En sage. Dat kan je ook zeg maar aanzetten. En dan reinigt dat zeg maar de negatieve energie uit de lucht. Dus dat zijn wel een paar must-have items. Ik ga jullie hier ook mee zegenen. Mochten jullie zeg maar weg willen hier na afloop. Want ja, het is wel jammer dat hij lekt en zo. Ik had er eigenlijk al plakband doorheen gedaan, maar ja, het is een heel antiek flesje natuurlijk. Ook wel jammer dat het gelijk al die wierook heeft nat gemaakt. Nou jongens, hoe voelen jullie zich? Hoe voelen jullie je? Jullie mogen antwoord geven. Ik was even aan het nadenken. Oké. Nou, dan gaat het geld. Jakkes. Laten we dan dus hier eerst heen gaan, oké? Dan heb ik ook nog keukenzout bij me. Even de map. Eigenlijk is dat niet relevant. Wie wil de map? En keukenzout neem ik dan voornamelijk mee.
Omdat het zeg maar, ja, dat is dan weer bijgeloof, hè? Een beetje wicca-achtig. Maar ja, dan voel je dus een cirkeltje ter protectie, hè? Zodat iets er niet in kan komen. Of iets er juist niet uit kan komen. Dat heb ik dus zo meteen ook nodig. Want ja, ik heb wel iets speciaals gepland vandaag. Dat is gewoon keukenzout. Zie? Het hoeft niet altijd super speciaal of bijzonders te zijn of zo. Maar ja, laten we hier eens even checken. 12,7, 12,6. Ja, ik zie niet echt irregulariteiten. Hé, Geke, kom eens even hier. Zou jij misschien willen scannen? Dus dat is gewoon... Ja, precies. En dan heb ik deze. De EMF. Electromagnetic Field Detector. En die kan dan zeg maar aanvoelen of een entiteit hier zit. Of dat het zeg maar... of dat het koperdraad is wat hier zit. In de muur. Nou, die kunnen we zo even uitleggen nu. Ja, 2 meter. Nou, er zit hier toch wel iets volgens mij. Wat de fuck? Ja, dat voel ik dus ook een beetje aan, hè? Mag ik hem vasthouden? Beweeg maar rond. Scan de We kunnen hem eerst even omgeving langs de maar. muur houden, want het wordt gebruikt door elektriciteit om te kijken waar de elektriciteitsdraden door lopen. Ja, zeker, dat klopt. Zie jij iets? Nee. Ik was nu eigenlijk ook aan het kijken of hier ergens, of je ergens spels lopen. Richt man eens even hier, zo naar boven. Nee. Was ze net bij jou actief? Ja, veel actiever. Volgens mij heb je hem weggejaagd, of niet? Kun je het wegjagen dan? Ja, eigenlijk wel. Ik voel me ook een stuk lichter momenteel. Dus ja, het zit niet echt meer in mijn hoofd of zo. Dus ik neem aan dat... maar hier... Is dat de camera? Het zou Is best dat wel de kunnen camera? dat het de camera reageert. Nou, het is niet de camera volgens mij. En die andere? En die bliep hier, die bliep. Hoe zit dat? Nou, dit is wel een beetje heel erg knipperlichtachtig. Een soort van knipperlichtrelatie die je heeft met dit ding. Maar nu merk ik het niet. Dat is ook vreemd, hè? Ja, dat is vreemd. Heel Dat vreemd. hoort je niet te doen. Nee, inderdaad. Zie je irregulariteiten? Heb jij irregulariteiten gezien? Ja. 6 het maar, joh. Het spel begint met de piepje. Hier is het volgens mij niet helemaal. Maar ja, het is eventjes rond van hier en hè. Ja. Wat is dit nou dan? Wat heb je nou in je Dat is een pendel. En die kan zeg maar ook zeg maar, gaat die draaien, mocht hij uit zichzelf gaan draaien. Dat is niet uit zichzelf, dat is meer als, ja, er zit er dus iets achter. Er zit er iets achter. En wat dat dan precies is, ja nu houdt hij op, maar dat zou misschien ook weer door de mensen komen. Hè? Want alles bestaat uit energie, ook die entiteiten. En ja, het kan soms wel een beetje elkaar uitcancelen.
Derde ruimte. Laten we daarin gaan. Dat hij weer gecanceld door de entiteit. Beter dan de mensen in het echte leven. Ja, misschien wel, ja. Ach, ze zijn meestal toch onwetend. Niet hun schuld. Hier is te donker vooral. Ik zie dat ook. Ja, en nu hebben jullie me opgesloten. Dus oké, jongens. Laten we gewoon verder gaan. Dat hielp eigenlijk niet echt. Het was te proberen. Ja, dat kan wel. Weet je het wel? Wel een beetje. Oh. Oké. Geef er 11 graden aan. Je wilt een goede potentiële ruimte vinden. Want volgens mij was die eerste cel waar we in gingen, is dan eigenlijk wel heel optimaal. Oké, en ik voel het ook wel een beetje een gang hier. Maar laten we het gewoon daar doen, daar wil ik. Oké. Nou, het is mij wel duidelijk. En wat hebben we dan hier? Dit is een spirit box, hè? Dat gebruikt dan de frequenties van de radio, hè? Om dan willekeurige stringen van woorden te vormen. Hallo? Hallo? Is er iemand hier? Hallo? Is er iemand hier? Hallo? Is hier contact? Is er iemand? Hallo? Even zien, we gaan maar eventjes afstand houden. Is er iemand hier? Het is wel weer heel wisselvallig, hè? Het is net als vissen. Hallo? Is er iemand hier? Wil ik jullie iets vertellen? Dat is wel een beetje jammer, jongens. Je krijgt niet 1, 2, 3 contact hier, maar we hebben nog een alternatieve methode hier. En ja, die heb ik speciaal hier in mijn rugtas bewaard. Geke, Ja, wil je meedoen? jawel. Dat komt een beetje met het territorium, hè? Nog irregulariteiten gedetecteerd of Wat zei je? nog
verschillen in temperatuur gevonden? Nee, ja, daar is het kouder, maar het is ook maar 11, dus dat valt wel mee. Dan ligt het waarschijnlijk aan de isolatie. Ja, het is daar ook donkerder, dus het kan best wel zijn dat daar om wat voor reden iets minder daglicht naar binnen komt, waardoor het kouder is. Ja, precies. Nou ja. Ze had nou een Ouija-board gepakt. Dat is er niet in, dan kan je er iets opdwalen en dan beweegt hoe de letters in. Vers van Kishon misschien in een film of zo. Nooit meer spelen op een begraafplaats. Nou ja, dit is eigenlijk ook wel een beetje een begraafplaats. Hè? Hier zijn ze gestorven en ze zeggen meestal van, ja, het portaal naar de onderwereld, dat ligt op de begraafplaats. Nou ja, ik zou zeggen, het ligt eerder in plekken waar ja, de meeste casualiteiten zijn. Hè? Want ja, dan zit er dus een soort van ja, overgang naar de dood, hè? Naar de doden. Dus ik zou zelfs kunnen argumenteren dat het bejaardentehuis de jackpot daarvoor is. Maar ja, 3. Nooit het Ouija-board verbranden. 4. Nooit dat kleine plankje erop laten. 5. Nooit vragen wanneer je komt te sterven. En 6. Altijd vaarwel zeggen. Ja, emotionele wezens, je raakt veel kwijt, hè? Mocht je jezelf kwijtraken. Doe je vingers erop en draaien. Hallo, kan wel even vast doen. Oké, en dan gaan we nu. Wat vinden we? Wat krijgen we te zien? G. E. Gea. Gea? Je naam is Geke, toch? Ja. Kent hier iemand een Gea? De oude basisschooljuf, maar... Ja, dat is het. Ik wil ook graag de waarschuwing. Ah. Oké. Wat zou dat nou kunnen betekenen? Nou ja, het zal wel. Kien? Meestal heb je dit wel met 3 personen trouwens. Ik weet niet of dat effect heeft, maar ja, dit is ook de eerste keer dat ik dit doe. Ik dacht van, hé, ik zal eventjes de kans grijpen. Want dit doe je ook niet iedere dag, of wel? Ik denk dat als ik dit thuis had, dat ik niet levend weer naar buiten kom. Oh, en dan is je zelf geest. Ja, dan ga ik ook in de achtertuin rondspoken. Ja, dan vervloek je je ouders voor het leven of zo. Ja, zoiets. Zullen we het niet doen, dat we vloeken voor ouders? Nee, precies, precies. Oh. Genoa. Vreemd. En dan gaan we weer draaien.
Is dat een PLNO? Ik weet het niet. Ik weet het niet. Wat dat ook weer? G-E-A-A-N. N. Toch? Zoiets. Ja. Huh. Oké, even zien hoor. Ja. Het wordt echt zo onstabiel. Ja, we hebben gewoon wel ondergrond. Ja, maar het is ook een glad bordje. Ja. C. Kijk, het voordeel is dat het gedocumenteerd is op video. Dus als ik verward ben en ik weet niet wat er staat, hebben we dat nog. Ja, dat wel. Dan hoor ik dat ergens wel een keer in... ergens weer later nog een keer. Yo, dit was de boodschap. Zo, dat betekent. Ja, ja. Wel? Oh. Ja, ik bedoel, je weet ook niet of het zeg maar... Ja, ik weet niet welke taal het is of zo, maar het klinkt niet echt Nederlands, of wel? Het vragen is zwaar dislect, maar nee. Ja, dat is. Je Fries misschien? Ja, kan je daar een Fries woord van maken? Nou ja, de eerste G, E, A is een soort van Fries begin van een woord, maar goed. Ja. Geen, ik dacht misschien gaat hij naar Geen toe of zo, weet je wel. Geen wij of zo, maar goed, dat is misschien wat anders. Oké, hey, Kuno is er. Ik neem even een pauze trouwens. We moeten nog wat hoor. Essentieel. Goodbye. En dan haal je dat weer af. Ja. Oké, ik ga even Kuno halen. Want ja, hij is nog wel heel goed. Dat is niet zo handig. Wat zei? Niet te veel vergeten, je komt er niet zo snel weer naar. Nee, ik kom niet heel snel weer, joh. Tenminste niet. Het is natuurlijk geen gevangenis meer. Snacks mee? Nee hoor, nee dank je. Nee, kom maar goed. Oké. Nou, dat is fantastisch, hè, bedankt. Ik loop wel even met je mee, want je Het moet is dus sowieso niet vervloekt trouwens. Het is vervloekt, het is cursed. Dan mag je dat thuis al over maken. Succes. Dankjewel. Dankjewel. Zo, even kijken. Oh, ja. Zo. Nou. Bij dan niet vertrekken, hè? Ja, misschien beter ook. Ze hebben straks te veel mensen Ja, precies. om je heen. Dat dus. Volgens mij is dat ook niet ideaal. Nee. Zo. Nou, hartstikke bedankt in ieder geval voor dat ik even mee mocht. Sorry dat het nog niet echt veel oplevert. Het is net als vissen, hè? Snap ik. Je moet er ook wat tijd voor nemen. Hè? Ik kan het niet zomaar... je kunt waarschijnlijk niet zomaar in één keer... ja, ik weet niet precies hoe het werkt, maar in ieder geval dat het allemaal in één keer zomaar losgaat. Het is ook maar net of ze contact willen leggen, hè? Oh ja. Daar gaat het ook om. Ja, snap ik, ja. Waar is jouw geluidsman? Die is... Ik zal hem even bellen anders. Ja. Nou, hey, hartstikke bedankt. Geweldig.